Hallo, super leuk kijken naar deze nieuwe weekvlog. Het is nu zaterdag. Ik was net super aan het kijken dat ik mijn huiswerk aan het maken was. Wat goed van mezelf. Oh, moeder is er nu. Blondie is gisteren gehecht. Dat was vorige week. En vandaag ga ik samen met mijn vader suppen. Dat is op zo'n, lijkt wel een surfplank. En dan net op die paddles. Dan kan je volgens mij, ja, zoiets. Ga ik al 4 uur doen. Na deze live chat ga ik naar de manege toe, samen met mijn moeder. En dan gaan we op de buitenrit of met de paarden op de wei. Kijk, ik ga nu verder de live chat doen. We zijn hier op de manege. En ik ben Blondie aan poetsen. Blondie vindt het erg lekker. Sfeer aan het verharen. Dus dat is wat minder, maar ook wel heel erg fijn. Ze heeft zichzelf weer lekker vies gemaakt. Alle drie haar, hoe heet dat nou? Weet ik niet. Krammetjes. Krammetjes, ja. Die zitten er nog in. Dus dat is wel heel erg fijn. Dat ze die niet er nu al is uitgehaald, want dat kan. Oeh, even kijken hoor. Ja, ik wil je hoofd zien. Kunnen we het zien? En wij gaan vandaag weer een poging doen tot buiten rijden. Trailer met taartjes, lekker naar buiten. Zin in. Het is lang geleden dat we buiten gereden hebben. Blondie heeft stress. Waarvan? Meeuwen. Dat is geen grapje, dat is gewoon waar. Zijn het meeuwen? Nee, dat zijn ganzen. Het zijn niet eens meeuwen, het zijn ganzen. Dus het is geen stresskip, maar een stressgans. We zijn aan het proberen de andere route naar het strand te vinden, maar dat is nu mislukt. Die zijn nu hier en ik zie geen ruiterpaden meer. Dus gaan we maar de steen weer in en dan gaan we zoeken naar een pad naar het strand. Ja, ik denk dat we dan echt over de weg gaan. Er moet toch meer, er moet iets zijn, ik weet alleen niet wat. Er moet iets zijn, ik weet alleen niet wat. Moeten we dan maar even uitzoeken. Nou, Veron heeft heel erg de best gedaan, ging heel goed. Zelfs stukjes in draf aan de teugel, een heel klein stukje glop in de teugel, daar was ik heel blij mee. Want ook buiten is het fijn om gewoon tempocontrole te hebben en goed samen te werken. Dat is mooi. En Blondie! Blondie doet het altijd goed. Brave Bassie. Nou, vooral mag nu even uitstappen met de lange benen. Inmiddels zijn we ook het bos weer uit, dus ik ben benieuwd wat we zo meteen bij de groep ganzen. Die daar in de verte zijn, wat er gaat gebeuren. Oeh. Of ze in het water net zo eng zijn als aan de kant. Ja. Nee, je weet het niet. Ja, er stond ook een meerkoetje. Misschien was die wel heel veel enger dan de ganzen. Goeie vraag. Je weet het nooit met die paarden. De ganzen gaan alvast opzij. Kijk, varen alvast naar de zijkant. Zwemmen toch? Ja, natuurlijk zwemmen ze, maar ik vind net bootjes. Het grappige aan Verona, die wil natuurlijk nooit buiten zijn, maar die is nergens bang voor. Niet voor ganzen, niet voor grote bladeren, niet grote voor bladeren. Ook niet voor machines, niet voor verkeer, alleen voor buiten. Dus dat is eigenlijk altijd wel een soort grappig. Wat tegenwoordig wel heel goed gaat, wil ik zeggen. We gewoon normale buitenritten maken. En wat ik zei, zelfs een stukje aan de teugel. Nou, daar gaan we hoor. Woord, ja. Dit zijn ook klamme ganzen, want ze zijn dit. Mijn vrouw die gaat ook steeds sneller. Misschien is het toch spannend. Stel je voor dat je ganzenbord moet spelen. En Blondie durft dat niet. Mama, vrouw. Vrouw durft dat wel. Nou, lekker buitenritje. Nu afzadelen en dan gaat Tess suppen. Het is vandaag zondag. We zijn aan het filmen. McDonald's, we zijn niet gesponsord door jullie, willen we wel. Maar we zijn een video aan het opnemen met deze geweldige mensen. Deze geweldige mensen hebben het heel druk met andere dingen. Oh, nou. Nee. Dus ja, hè? Hoe heb jij die dan? Lekker eten. We gaan even kluiten, we gaan zo weg. Gaan we bij de stapmolen staan, kluit.
Kom, Clive, we gaan bij de stapmolen staan. Nee, jij komt aan. Oh nee, Clive, ga naar de stapmolen toe. Ik ben rijk. Nee. Nou, we zijn dus met de hele meute video's aan het opnemen. Het is echt te grappig. Marne heeft echt kleine pootjes. Kijk, dat is mijn cameraassistent. Ben je ook echt aan het filmen nu? Ja, ik ben al de hele tijd aan het filmen. Oké, okay. Dan heb ik er nog 6. Dan hebben we ook nog de fan. Oh ja, de fangirl. Fangirl. Maar is dat zo? Zo. Het is inmiddels een tijdje later. En ik ben Boris aan het rijden. En daar verderop is Elisa. Die is even haar dekje aan het goed doen. Ik ben een hele droge keel. Oh. Ik weet niet waardoor dat komt. Maar vast omdat ik deze met mijn mond open zit. Zo. Een droge lippen zo. Ja, dat zie je wel. Ja. Ik ben Boris aan het proberen. Omdat ik natuurlijk samen met Elisa en Bel en Verona. Dat we natuurlijk naast elkaar gingen galopperen. En dan niet heel hard gingen. Maar wel gewoon dat we vroeger dachten. Oh, dat is echt heel hard. En dat ben ik nu rustig ook aan het proberen met Boris. Maar dan in draf. Want hij moet natuurlijk nog leren. En dan denk je van, leren. Maar het is ook gewoon handig dat als hij naar een klein meisje of jongen gaat, dat die ook lol met hem kunnen hebben en dan dat ook zouden kunnen doen. Want dat zou wel heel erg leuk zijn, want net zoals ik mijn bel had. Dus Cloris aan het africhten met lol. Ja, je gaat erop komen, dat lukt je wel. Probeer op te stappen. Hoe soepel dat gaat, gaan we kijken. Ik kan het zelfs. Zo, je zit erop. Ik zit nog steeds op Boris. En we gaan nu even lekker stappen. Yes. Dus ja. Basties. Ah. Vrouw is de afgelopen 3 dagen gereden. En Blondie is vanmorgen gereden en zaterdag. Vandaag zijn ze lekker vrij. Staan ze op de wei. Morgen zijn ze ook vrij. Staan ze ook op de wei. Want dan gaan we iets heel gaafs doen bij de Horse Store. En Tess moet gewoon naar school, dus we moeten nog even ons ritme vinden. Maar de paardjes krijgen genoeg aandacht en vrije beweegruimte. Het is vandaag maandag. Ik heb een therapiedekje voor Boris gepakt. Want Boris had daar al klaar met zijn peeskapjes om. En toen bedacht ik me, hey, ik heb ook nog een dekje nodig. Dus ging ik een dekje halen. Ik ga vandaag Boris rijden. Blondie die wordt erna gereden. Verona en Blondie die staan nu op de wei. Hopelijk heeft Daan Blondie al gereden, want anders... Ja, ja. Ik ga niet heel veel meer zeggen, want dan praat ik toch alleen maar onzin, dus... Je hebt nog niet eens zadel. Ja, klopt. Ja, oké. Maar dat is altijd maar al. Nou, Tess heeft lekker gereden. En nu gaan de paardjes lekker naar binnen. Moet het vrouwtje nog even vast doen. Doe ik het hek open. We zijn onderweg naar huis. Wat heb jij vandaag gedaan? Ik heb de paardjes op de wei gezet. Van de paardjes weer van de wei gehaald samen met Tessa. En voor de rest ben ik sociaal geweest in de kantine. Mooie dag, tot morgen. Ik was vandaag aan het fietsen onderweg naar huis en ik ben helemaal nat geregend. Dus ik moest even snel onder de douche springen. Ik ben hier nu bij Blondie en ik heb les met haar. Ik heb hierna les met Boris. Eerst met Blondie. Ik heb er zin in. Ik ga mijn laarzen vandaag alleen mee rijden. Daarna doe ik ze gelijk weer uit, want ik mag ze voor de rest niet aan. Ik vind het, volgens mij vindt mijn moeder het al erg genoeg dat ze niet in de glazen kast komen. Dus ja. Ik ben nu met mijn laarzen. Ik voel wel echt dat ze nieuw zijn, want het leer is nog, ja, hoe moet ik dat noemen? Nog niet. Stijf. Stijf. Dus het moet nog even vormen naar mijn lichaam. Hou je linker kuit eraan. Zo, ja. Goed zo. Aan je rechterbeen. Aan je rechterteugel, sorry.
Ik heb liever dat als je iets doet, dat dat of recht is of met je buitenteugel iets meer. Maar niet je binnenhand naar je toe. Les gehad samen met Boris. Dat ging echt heel erg goed. Soms dacht hij wel van, ja, ik wil dat je iets gaat doen. Toen ging ik ook wel wat doen en ging het wel beter. Ik ben nu lekker aan het uitstappen. En jij? Heb jij al gereden? Nee. Nog niet? Ik moet nog rijden, dus ik ga nu met Veroon. Oh, zo, met Veroontje ga ik rijden. Succes! Dank je. Lekker gereden, ging goed. Ik merk dat ze weer beter begint te ontspannen en ook weer meer buigzaam is. En we hebben allerlei zweet, dus ga ik even laten zien. Kijk, we hebben helemaal half zweet. Zo, dit hele stuk. Maar ook hier. Dus dat betekent dat ze de schoft gebruikt heeft, aangevuld. Dus op de kont kijken. Kont is droog. Dus dat betekent dat we nog meer aan de kont moeten doen. Wij zijn zo ontzettend blij. Ja, want we zijn net klaar. Stap in de auto, doet de deur dicht en... Kan je het zien? Nou, je ziet niet... Ja, je ziet het wel, maar niet heel goed. Misschien maar... moet je het licht of uit doen hier. Het regent. Zie je het zo beter? Nee, helemaal niet. Ja. Kijk, het giet. En dan ook echt... Hierin heb ik dus gisteren vanmiddag gefietst. Kijk, mijn buienradar. Ik heb het ook gezien hier. Kijk, die piek. Oh. Zo hard regent het. Wij gaan nu naar huis toe. En zie ik jullie heel graag morgen weer. Donderdagochtend. En zo meteen wordt het gevoeld weer. Maar ik ben nog even met vrienden op het strand. Om alles uit te laten. En even de frisse lucht te halen. Voordat het straks op is. Ik ga los. Zo. Zelf lang maken. Zo, ja. Maar wel steeds in die tempowisselingen vragen of hij de hals iets wil laten zakken. Zonder dat je je teugel langer laat. Zo. We gaan namelijk de hand veranderen. De tegel die je nieuwe binnenbeen naar je nieuwe buitenteugel zijn lichaam de bocht kan sturen. En zo. Zo doe je arm. Ja. Zo. Na een aantal rondjes boos worden en zeggen, hé, je mag niet naar buiten vallen, maar zorg dat jij zelf eens ruiter het voor bent, hè? Jij kunt voorkomen dat het niet nog een keer gebeurt. Goed, zo. Hou me recht aan de voorkant. Niet te veel naar binnen laten kijken. Ja, heel goed. En weer opvangen. En dan weer voelen of die vlot is. We zijn inmiddels thuis. Mijn blondie ging niet helemaal zoals het zou moeten. Dus dat was eventjes wat langer rijden. En het werd eigenlijk veel te laat. Dus Tess is nu snel al de spullen aan het pakken. Nou, snel. Die moet nu even de spullen voor school pakken. Snel in bad en dan naar bed. Want morgenochtend moet ze gewoon weer naar school. Dus dit was de donderdag. Idies, vandaag. Vrijdag.
vandaag hadden we een wat rustiger dagje, want ik ben weer nat geregend. Twee dagen hard getraind met de ponies, dus vandaag waren ze vrij. Want het hele weekend moeten ze ook lopen. Zaterdag moeten ze proefjes oefenen. En zondag moet je een wedstrijd rijden. F7. Ja. Ze hebben vandaag in de molen gestaan. En Boris in Jebedok. Ik heb de appjes ondertussen gegeven. We hebben even in de auto gechilled. Vanmorgen zijn ze afgedaan door de manege en door de Daan. Of Felicia, dat weet ik eigenlijk niet. Dus ze zijn er flink uit geweest vandaag, maar ze hebben wel vrij gehad. Gaan naar huis. Dit is het einde van de week vlog. Ja. Super leuk dat je gekeken naar deze big vlog. Oh, daar gaan we weer op ons. Doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. Abonneer op ons kanaal en klik op het belletje. Dat is het belletje is uit Duitsland. Heel erg fijn. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer. Doei!